Goejoen. Welkom bij de finale van Lied 2021. Zo'n finalisten binnen in de race. En joen wordt duidelijk waar deze songcontest voor het Friesktalige lied wint. En meid waar mij om Lied International 2022 in Denemarken. We binnen hier live vanuit poppodium Neushoorn in Ljouwert. Spietig genoeg vanwege de actuele coronaregels zonder publiek. Maar gelukkig kan elke keer de finale volg je via de televisie. En dat is maar goed, hè, want jou thuis hebben joen als vijfde jurylid een wichtige rol. Nadat alle deelnemers hadden een verse song hebben, kun je jou digitaal een stem uitbrengen op jouw persoonlijke favoriet. Alle publiekstemmen worden bij elkaar opteld en tellen van 20% mee in de einduitslag. Na de laatste deelnemer zullen we uitlezen waar je stem kwijt kennen. Hierachter, backstage, verspreid door het heerlijke gebouw, wacht je de finalisten op haar moment hier op het podium. Willem de Vries, hoe is de stemming daar? Hing het er een soort spanning in de lucht? Ja, absoluut. En ik wil weer ontspanning, maar de spanning zit hem natuurlijk vooral in straks optreden, camera's erop. Je wil ook nog een beetje goed presteren en stiekem toch hoop je dat je winnen. Ik bedoel, waar wilde net naar Denemarken daar. En aan de andere kant, de ontspanningspad trekt wel weer aan. Mensen gaan een noffelijke dij. Ze vinden het ontzettend leuk om mij te doen. Ja, dat zei de genoeg dat er al 2 ex-winnaars, Adrie de Boer en aan de andere kant Sequence mij doen. Ja, en die roemen toch echt wel de noffelijke sfeer die je zag hingen bij Lier. Dus het is spannend en ontspannen tegelijk. Ja, en het lot van de deelnemers hing het net alleen nog af van het publiek, maar ook van de vakjury die het fjouwerlieden besteedt. Nick Veenstra, programmeur, welkom to the Village is Junius voorzitter. En Sigrid Kingma zo'n deze weekend naaie dichter van Friesland. Ze zullen de komende 2 jaar de Tietsgeestrijtje. En Ella de Jong bracht mij Ella en her man haar derde album uit en won in 2018 de Frieske zilveren Anjer-meidstick Mien Skip. En de laatste, Wietse Dijkstra, onjager bij poppodium Asterix. En hij maakt hem hut van de Frieske muziekwereld. Ja, Jim had een hele belangrijke rol, maar een hele zware taak om al deze artiesten te beoordelen. Heel volle succes ermee, maar vooral ook uw deelnemers, toi. En dan zetten we het ei bij de eerste deelnemer. René de Jong en Lars Mulder en Band. Mulder schreeuwt geen leefde, geen libben naar aanleiding van het versterren van een goede vriend en mede-artiest. Het lied gaat over hoe het in hem vielen kan na het verlies van een leefde troskiering of versterren. Een gevoelig noemer dus. Dit is Geen leefde, geen libben. Ik wens Lars Mulder en René de Jong heel veel succes bij de finale van Lied. Wij wensen Lars Mulder en René de Jong heel veel succes in de finale van Lied. Is er een ruimte, een plek in mijn besteed, werd mijn tranen stremen zonder pijn. Ik ken het zeggen wat ik viel, efter jaren van beton, leidt er een schat in mij. Is er iemand, een vriend die mij begrijpt, mij waakt mijn tezen, dielijken zonder strijd. Ik ken het Jan, wat ik haal, het rent stikken, ik verlies het, de kracht in mij. Geen liefde, geen libben, geen blad zonder tij. Ik mis die, mijn lippen, de liefste van altijd. Troost warmen en droogrijn, een spiegel in de tijd. Mijn liefste, mijn lippen. Ik ben daar goed.
Zo ik leid je om de binnen, nooit wordt meer hetzelfde. Du hast mij verlitten, enkel het verliezen. Geen liefde, geen leven, geen wat zonder die. Ik mis die, mijn leven, de liefste van altijd. Troost dwalen en troostrijn, een spiegel in de tijd. Mijn liefste, mijn leven, het is voorbij. Het is voorbij. Geen plek in mijn bestaan. Du hast mij verlitten. Ik ben die kwijt. Mooi, dat klinkt applaus en de kop is er hier al. En Jelly Lien wie weer rek in Neushoorn, toen voor de finale van Lier 2022. En die moest maar Jelly uitgesteld worden vanwege corona. Toen wie er 8 finalisten. En Moskou stuurt uiteindelijk krek van Douwe Dijkstra de oorwinning op. Doch eens leven, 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 doch eens leven. Ik ben vergeten trouw de tijd, als ben ik zelfs de tijd vergeten. Mijn deze best als kind, sinds mij is dit alles weer. Wij zijn net bezig, maar on de gong. Je schiet om je skun, maar on de skwam. Ze houden het nooit geleerd, ze weten het niet meer. Het snijdt de tijd, en dan snoeit het je. Dit is net een opvatting, dit is net een mening. Had ik je goed, dit is een ondervinding. Waar ik begin en doe stoppen. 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 Leven lieve. Leven lieve. Leven lieve. Nee, dat valt net mooi. Man, wat kunnen wij doen, shit? Het giet er mal om mij. Ik liet mijn holle goesje. Laatste dreppen op het ruudhuis. De buil ook voor de kracht, die is een oval uit. Wat er was, het maak het scherp. Laatste klap, een nieuw begin. Ja, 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 ik ben een ja, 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 ik ben een De finalisten van dit jaar zitten backstage te wachten op haar optreden. Willem, doe stiest er als het goed is bij René en Lars binnen ze wat tevreden. Ik zit voort en vrij. Er is nou trouwens nog hier achterbleun. Dat had ik een beetje met corona te krijgen. Sowieso, maar we zien je een beetje in de drukte. Want er zitten al je artiesten bij elkaar via erop. Maar ik, in verband met COVID hebben we dat maar net in. We willen natuurlijk niet al te volle risico's erin. Maar we willen blij ook hier afgevaardigd. Ja. Ik mag er toch even vragen. Hoe gaat het? Ja, goed. Ja? Ja, ja, we zijn goed tevreden. Het is natuurlijk, we hebben hier binnen de eerste natuurlijk. En het is even spannend. Maar de kop en de rouw. Ja. Dit nummer, dit idee, dit initiatief om mij te doen, waar dat wij kan? Dat begon bij Lars Mulder, die scheurde het lied, zeg maar. En die combineerde dat ik. En die stuurde mij een appje van... Hersto zitten maar mij dit lied, het was bij lied.
Wie toch helemaal uitskreun? Nee, we hebben het helemaal zelf met je beiden hebben we dat helemaal uit ontwikkelen. En ja, we hebben echt thuis een studiootje, daar hebben we zitten en hebben we van alles wat opgenomen. En nou ja, uiteindelijk is dit het worden. Hè. We hebben muzikanten erbij letter die dan de partijen mooi spelen. Hè. En nou ja, zo is dat wat ontstaan eigenlijk. Ja. Je ook ik met de band nog, maar ik met Lars. Je hebt een gezamenlijke voorliefde voor Queen ook. Hè? Ja, Lars die had verleden jaar hebben het Queen-project hebben dat koert dus ik net er ook in vanwege corona. Ja. En, dat is zo'n tribute band-achtig iets? Ja, dat is een koor met 100 mensen. En daar hebben we dan de band. Ik speel hier dus zelf ook bij als toetsenist. Maar 100 koorleden erbij? 100 koorleden. En dus we dus we hier een triljoen helemaal verkocht. Zo. Ja, dat kon dus net ook hier vanwege corona. We hopen dat we het oor hier misschien weer een kans maken. Maar we zullen het eerst wel. Ja. En dan hadden de Volkengroep nog. Dat ken dus wel, want ik heb die oral meter horen. Ja. Dus dat is ook hartstikke leuk. Dus we blijven wel bezig met muziek. Ja, want je kent ook al van het project. En eigenlijk de inhoud van het nummer, met het toegeert, dat had ik weer eigenlijk een directe link met dat project, toch? Dat klopt. We hebben daar een jongen bij, Thomas Jetter, die hier direct zien die zoekt lekker nummers. En die jongen die is ziek geweest, die is weer beter. En van het hier eerder weer ziek raken en dat had er dus net overleefd. En daar is die tekst eigenlijk ook op schreeuwen. Die had ik. Dus het is eigenlijk een beetje wel naar Thomas thuis, zeg maar. Ja. We zitten al wat je de trip naar Denemarken trogeert. Nou ja, maar ik hoop het. Ja. Dat wordt een feestje. Ik doe me je film, maar dat doe ik voor iedereen. Dank u wel. Zijn we dan? Ja. René de Jong, Lars Muddel, Simatisch nog aan het oproemen. En de hele band ik nog in ieder geval wie dit. De eerste deelnemers, de kop in de in ieder geval. En dan gaat maar hoe één ding. En dat is die prachtige titel van dit nummer. Onthoren goeds. Geen leefde, dan ik geen leven. En we gaan terug naar de tweede finalist van de Jong, de rockband The Lone Wolf. De bedreunde mooie lieten haar inspireren terug de jaren 70. De band speelt het meestentijd Engelstalige muziek, maar van lied spelen ze in het Friesk. Het Eurovisie Songfestival van dit jaar liet zien dat rock nog steeds heel van deze tijd is. Zodat hier in Friesland ook opgaan. De Lone Wolf mij de Wilde Roos. Heel veel succes en geniet ervan. Ik zou zeggen, jongens, knap erop. Rock and roll, of niet dan? Hi, Yap. Just wanted to wish you all the best of luck with your amazing band, Lone Wolf. I know you're going to absolutely smash it. Kill it, you'll smash it, boys. Stem op de Wilde Roos van de Lone Wolf. Succes! Zet hem op, oma Anne bij de Lone Wolf. Best of luck for tonight. Goeiedag. Ben je de man van Krat Gitaar? Wens je de man van Lone Wolf. Broeder succes. Met vriend van hier. Het is waar het is, wat moet ik waarschuwt, het is net dat ik niet mis. Nou is dat prachtig, de kinderen net meer doen. Voor die je van binnen, verrijking terug het vuur. Is de wilde roos van, ik word die blokje, neem die mooi naar huis staan. Is de wilde roos van, dat is toen zo'n stiekem door meneer. Nou roekt ze lekker en bis ze kreeg. Nou bist de toekste. Ja, van kut is smoor. Leven is zo prachtig, ik woon hier met me om. En in de stormen van het leven vind ik altijd mijn bloed. Wist de wilde roos van, ik word die blokje, neem die mooi naar huis staan. Wist de wilde roos van, dat is toen zo'n stiekem door meneer.
Ja, het gaat jongen vanzelfs om de punten. Waar de meeste krijgt mij hem of haar winnaar van Lier 2021 nemen. En Sil Friesland wordt op Lier International 2022 in Denemarken. Na dit hier is dat jouw stem, de publiekstem, voor het eerst echt terug klinkt in de einduitslag. Dadelijk bij alle zaalfinalisten kun je ook digitaal je stem uitbrengen. Het publiek is daarmee het 5e jurylid op afstaan, maar wel schouder om schouder met de fjouwe leden van de vakjury. Nick Veenstra, waar zullen je hem op letten van de jongens? Ik ga letten op compositie, dus hoe zit een liedje echt in elkaar. En vervolgens hoe speel je dan met elkaar op het podium. En de arrangementen, hoe reageren die op elkaar. Maar wat ik misschien nog wel het allerbelangrijkste vind is de originaliteit van een liedje. Oké, dus het is een heel arsenaal waar naar luisteren wordt op dit moment. Ja, zeker. Ellen, wat is voor jou belangrijk? Ik denk ook wel de stem, vind ik wel belangrijk. En hoe het komt. Ik probeer het in het Fries. Klinkt heel goed. Ja, dankjewel. Ja. En dus de presentatie vind ik echt wel belangrijk. En dat doet wat mij die. Muziek doet wat mij. Nou ja, het is wel live. Hè? Ik bedoel, de meeste zitten thuis, dat is heel spietig. Maar Jim krijg je wel echt het gevoel mij van een live band. Ja, ik zou willen dat het publiek hier echt wezen kan. Cool, maar ik vind het wel extra mooi hè, van u. Ja. Wie is het dan zelf muzikant? Hoe komt het erbij en waar les op, Joen? Ja, inderdaad, wat het doet op het podium. Hè. We hadden Veskes natuurlijk van tevoren te jaren kregen. Dan les een soort op de tekst, op de compositie. Dat doen we nou ook inderdaad. Maar gewoon hoe het inderdaad op mijn oor komt, wat ik viel. En het gaat alle kanten op, alle genres komen voorbij. Dus dat is wel te gek om naar te luisteren. Dus ik jij eigenlijk een beetje, het is technisch, maar ik vooral een het gevoel. Nou, ik ben heel nieuwsgierig wat het gevoel nou is van Lone Wolf van die stem bij Willem. Ik geloof dat ik in beeld ben. Nou, ik zit even met Berend te praten van de Lone Wolf, maar ik net waan. Je moet eerst even geconcentreerd het verhaal nemen. En dan, ik denk de hele band, maar er best lekker in. Waar is die man litten trouwens? Ja, die zitten nog. Die ben krijg leren, die ben al opruimen. Hè? Die ben de beus ontladen. Dat zeg je dat bij bands, hè? Ja, maar het maar. Ik zeg even een soort biootje van hem en je presenteer je hem eigenlijk als een mans band. Ja. Maar jongens die hem eigenlijk maar meer nog op het podium. Is dat alleen van jong? Ja, wie alleen van jong. Ja, wie gewoon leuk. Het was er een beetje uit als een soort project. En dan gingen we even, maar als je dat nummer en we Fries ik opnam. En dat was zo leuk. En dat wordt dan groeit dan uit. En dat wordt dan steeds leuker. En dan, lekker man. Dus eigenlijk, Lekkere rock'n'roll. Ja, toch? Hoeveel akkoorden zie je nog in? Ja, wel meer dan het was. Ja? Wel meer dan het was. Even de meeste die erbij is, hè? Sonja, jongeres. Ja. Wilco, Hammond. Ja. Lekker hè, zo'n Hammond. Ja, dat moest er eigenlijk even bij, want die in de zonde. Ja, en vooral in dit nummer, dan krijg ik lekker. Hè? Wist je, Deep Purple, Led Zeppelin sound krijgt dan. Ja, heerlijk. We houden er wel van. Ja, toch? Ja. Want Wilde Roos, hoe ga je dat skreun? Kwam dat bij Ian wij of hij dat dus hele band? Ja, dat kwam op bij mij mooi, maar het ziet me wel Fries in de Holland, wie zo, maar ja, we hebben een Engelstalig muziekmaatje, dus ja, het was een Engelstalig nummer. En ik eigenlijk zei, godverdamme, ik dat eigenlijk Fries in de Holland steeds. En zo, ja, op de drummer, ik vroeg was voor Niels en wat in Fries. Ja. Ik was wel even, maar ik kan niet gay Fries, zou je gewoon opzien. Gewoon zat ik het praten. Ja, fonetisch. Precies, best. Waarschijnlijk had ik zelf net moeilijk uitspreken, wie zo. Dus, nou ja, zo is kom. Ja, waar weet. Eigenlijk, nou, denken we wel van, misschien is het wel leuk om nog meer te doen. Want het slaagt ik wel weer om op een of andere manier. Ja. Hè? En iedereen. Ja, hè? Ja. Goeie rock'n'roll en dan met een Friese taal, wat word je nog meer, toch? Ja, toch? Ja, winnen natuurlijk. Hè? Ja, winnen nou. Leuk dat je wist. De groet naar de band. Zeg ik dan. En waar weet dat straks? Ja, waar weet. Nou, ik ben denkt. En ik zie je wel weer, want dat wist ook overal. No? Ja, ik kom op. Bernd de Kroon, wie dit, van The Lone Wolf. En het ging dus over die mooie roos. Wij gaan verder. In 2019 woont dit duo mij Do Best Vrij. Ik heb het over Sequence, de semi-akoestische band met muziek in een combinatie van jazz, soul en gypsy. Spietig genoeg, die van Harden Lied internationaal in Denemarken net terug. Wol hebben ze in oktober mei die nog het videogala. Zoen ze dit hier weer winnen en dochs nog naar Denemarken aanreizen. Dit is de omslag. Hoi, ik ben Angeline. We vinden het hartstikke mooi dat je met mij door een lied. Hey, met mijn wieger. Heel veel succes straks. Doei. Doei.
En we wensen jullie natuurlijk veel succes en heel veel plezier. Wieger en Angelina, volle succes met je lied. Beppe en Wieger, veel succes! Succes, Beppe en Wieger! Most je mij mijzelf in berie, waarom ik erg denkend wie, begeerig mij wilde, macht vreugdschip vernielde, mijn ego wie te grut, dat besef kan dreig, en ik vaar het smarrens van mijn denken leeg. De ruimte in mijn holle viel beter, volle beter, de uitslag van de optelsom die in een knap pion op het groene licht waarom. Mijn doel zet nooit eind, val ik te bek, dan kluw ik weg overeind. Ik haal hier de bier en toch mijn leven. In meer geloof ik net meer, dit is mijn streepje in mijn illusies ben ik leer. De omslag viel zo goed. Ik ben uiteindelijk maar een mees van vlees en het leek het krekt als had de heide, meer kleur als waarheen. De gloede van het goon, ben met de azem benemen. Mijn levensles is hartje naar mijn her, het is joch op zijn best. De ijverij vier heeft hij in mij, in mij. De cirkel is rond. Ik hou het zelf te mooist bevoel. Ik steen ver op rotsvaste grond. Er is weer helder zicht om mijn spiegelbeeld te zien. Tonight zet ik het zonglijst op zend. Ik haal hier de bier en druk mijn leven. En bij de moskino, dit is mijn streepje. Hallo op zoek. Ik risp je, maar ik zie het jezelf. Een litzekar, een groot verschil. Een litzekar, een groot verschil. De artiest die June lied wint, krijgt deze prachtige bokaal. En Boppe dat een opname van het winnende lied in een professionele opnamestudio. Maar daarnaast is er ook deze tekstprijs voor de beste Friestalige tekst. En nu hebben wij hier in uw vermidden de dichter van Friesland sinds een week, Sigrid. Dat is zo. Dus nou is degene die het helpen op tekstlettingen, denk ik. Ja. En waar les dan op? Als het Mike Loet? Ben ik te verstaan? Ja, oké. Ja, wat wij als jury op letten, dat binnen een aantal criteria. En ik zal ze even nemen. Als eerste de inhoud. Dat spreekt voor onszelf. De tweede taalgebruik. Derde verzwarging. Vierde opbouw. Vijfde originaliteit. Zesde lengte. En dan kan ik lekker goed zeggen volslijnens of spanningsbogen.
Een heel listje dus eigenlijk. Ik bedoel, een mooie tekst het is net samen een mooie tekst. Het is binnen heel putte kaders west om is. Lengte, wat mag ik me daarbij voorstellen? Is de lengte van een tekst, had het betekenis op hoe goed het is? Ja, ik zal het even uitlezen, want een langere tekst is net automatisch meer punten. Als je een bigelijks tekst hebt met maar één couplet, dan moet in dat couplet wel alles waarom te vinden wezen. Dan moeten wij alles daarin zien. En als er een tekst is met 4 coupletten, dan moet het mij een corrigering gaan. Dus kortom, het is een de lengte daarmee verband. Ja. En als zonepunt het metrum, het ritme. Kortom, het is een vakkenpad. Daar komt het eigenlijk op wel. Dank u wel. Je doet was geen verder uitles, begreep ik. Dank u wel. Oké. Ja, jonken de songfinalisten had lied ek een Sunny crossover programma. En ze staan hier al naast mij, Marije de Vries en Willy Darktrousers. Deze artiesten zijn door de organisatie van lied in duo's vregen te ger een nij Friestalig nummer te schreeuwen. Ze hebben beide wat met Friesland of jongen zelfs Friestalig repertoire. En de verrassing zit hem in de verschillende genres. Willy en Marije, wij zochten hem even op bij de tarrieding. We gaan even zien. De Academie voor Popcultuur. Wij kennen elkaar van de Academie voor Popcultuur. Toch, je moet de vraag herhalen. Doe jij dat maar. Wat? Wij kennen elkaar uit... Wij kennen elkaar van de Minerva Academie voor Popcultuur. in Leeuwarden. In Leeuwarden. Toen gingen we niet met elkaar om. Nee. Nee. Maar ja, ik weet niet, ik kan niet zo goed omschrijven waarom niet, maar... Ik wel. Nou, dan mag jij het ook doen. Helemaal cool. Ik was toen heel puristisch. Ik wou toen alleen maar Nederlandstalige muziek. En mensen die in het Engels zongen, daar keek ik niet naar om. Niet dat ik er niet mee om wil gaan, maar... Nou, dat was wel zo. Nee, maar we gingen ook niet met dezelfde mensen om of zo, denk ik. Nee, nog steeds niet. Nee. Maar dit gaat wel goed, deze samenwerking. Ja. Ja, we zijn allebei best wel een beetje geïnteresseerd in wat duister of donker is, zeg maar. Het is mislukt om dat in het liedje te verwerken, deze Ja, nee, dat hebben we niet gedaan, inderdaad. Tom Waits, hè? Dat vonden we allebei leuk. Ja, Tom Waits, inderdaad. Ja. Het verhalende van Tom Waits. Het liedje gaat over lichtvervuiling. Dat mensen de sterren niet meer kunnen zien of in ieder geval geen besef meer hebben van natuur en van wat er allemaal te zien is. Voelen ze zich ook minder verbonden met de natuur en de wereld om zich heen. En dat het denk ik in een grote stad veel makkelijker is om echt in je eigen waas de hele tijd te blijven leven. Waarin je je niet echt hoeft te verhouden tot veel grotere dingen. Die flatgebouwen stellen niks voor natuurlijk vergeleken met de sterren. Ja. En dat zie je hier, vind ik hier ook wel te merken aan mensen hier in deze grote stad, eerlijk gezegd. Dat ze hebben geen idee van hoe groot het heelal is en hoe klein ze zelf zijn. Oranje gloeide, zo heet ons liedje. Want boven de stad hangt altijd zo'n oranje gloed. En ondanks dat ik oranje een hele leuke kleur vind, dat ik er altijd heel erg vrolijk van word van oranje, vind ik het wel jammer dat ik hier de sterren nooit kan zien. Dus zou ik wel eens af en toe wel weer even terug willen gaan naar Donkerbroek om de sterren weer te bekijken. De eerste crossover van Vioen dus, Willy Darktrousers en Marije de Vries. We zeggen al even hoe je hem in tarrieden hebben. Marije, hoe gaat dat nou als te ger een nij Friestalig noemerskroos zonder als de koor heel goed kist? Ja, dat is best wel ongemakkelijk. Ja, in het begin. Maar ja, hij is echt supergoed in gewoon er doorheen gaan en gewoon maar van alles eruit gooien. En dat helpt wel om... Maar wat gooist er dan uit? Ja, gewoon woorden. Woorden en zinnen. En dan komt het gewoon op papier en dan naast de muziek. Dan is het iets geworden en dan ben je klaar. Oké. Ja. En Willy, zei dus in het filmpje van ja, Engelstalig. Hoe is het dan bij het Fries? Nee, dat klinkt heel goed in het Fries, denk ik. Als het Fries een beetje beheerst. Dat ben je zelf? Nou, nee. Ik ben net Fries. En hoe wie het om een noemer te meiden in het Fries? Dat wie wel spannend, want ik wil eens merken.
dat meisken, als mijn Frieske meisken spreekt en du kist het zelf net heel goed, dan kies ze oer in het Nederlands. Ja, uitsluiting. Oh, ja. Maar het is een beetje, ja. Wel inclusief blowen natuurlijk, Ja, hè? ik vind, anders leer je het ook nooit. Hey, ik ben eigenlijk heel benieuwd wat je makken hebben. Zullen we beginnen? Dit binnen Marije de Vries en Willy Darktrousers met Oranje Gloed. weet nog wel, in Chesterboxen, de jacht wie gewoon smarrig van de sterren. En als het mistig wie, koos geen hand voor eigen schijn. Stieg je in een nacht, alleen op de Erasmusbregen. En zag ik naar de luchtjes van een stad. Maar als knijt de hemel schoot, is daar alleen nog maar die oranje gloed. Soms ik ben je in de dwar, zocht ik uit op de stad. En alles giet je stadig aan voorbij. En onderaan hier in dit land uitstrekken alles vlak. Zocht ik naar de luchtjes van de stad. Maar als ik om me zocht, is daar alleen nog maar die oranje gloed. Die oranje gloed. Die oranje gloed. Die oranje gloed. Glinsteren van de sterren. Ik als Sala net meer schoen. Glinsteren van de sterren.
Oranje gloert, een prachtig nieuw Friestalig nummer van Willy Dogtrousers en Marije de Vries. Sequence is intussen bij Willem. Klopt, het heel dol. Ze zit hier met z'n beiden. Angeline en Wieger, het is een soort déjà vu hier. Want nog net zo heel lang verlien ziet hem, ja, wie een winnaar natuurlijk. Hè? Dus, ja, absoluut, ja. Ja. En wat ja, had je hem gebracht om bij mij te doen? Nou, het zou eigenlijk net willen meer. Het is, dat wie eigenlijk net de bedoeling. Je begint net in de holle. Je begint net in de holle. Maar er kwam een paar keer een deadline van Liert. Bij het opjagen van de Veskes. En toen werd, ja, om het eerlijk te zijn, een paar dagen van tevoren dat we zeiden, nou, maar we net. Ja, waarom ik net? Ik ben muzikant en er is een prachtig podium. En wie mij te vrezen muziek, dus waarom ik net? Nee. Ben ik voor Slijm Miami is. Ja. Weer even hoe het noemer, hoe hem dat skreun? Want het had de titel De Omslag meekregen. Maar begon het mij een lekker akkoordenschemaatje of kwam de tekst eerst? Oorspronkelijk een instrumentaalnummer is. Ja, en dat hebben we ombouwd. Ja, daar kwam het voor. En het instrumentaal komt meer bij Dijwij, toch? Ja. Lekker ontpion. Wat leidt hij al? Ja. Ontsteert meestal dan zouden noemers of niet? Ja, die regel wel, ja. Oké. We hadden gewoon een reservekost met al die voor die stikjes. En dan pakken we weer in. Maar... Puzzeltjes, hè. We zijn altijd een puzzel in dat. Hingen er van die post-it priesjes of dat notitieblokjes? Dat nog krijg ik net. De omslag, wie gaat het hoe? Nou, het is elke festkoer zelfreflectie. Vooral in deze tijd, ja, het kan best uit, maar meesten die hebben een kwart lontje. Meesten die wezen heel gauw met de vinger naar een oor. En het zesde van, we zullen splinter in oor zijn, maar we zullen de balk in zijn eigen net. Dus eerst maar even bij jezelf te reden. En dan praten we even verder. Het mij wel wat relaxter dus. Juist. Ja. 2009, Heimbon. Ja. Wat is er nou gebeurd? Nou, net zo hele volle wat. Nee. Ja, corona die zit dus in paar. Het zou van alle, ja, inderdaad. Nee, ik weet het maar niet eens. Maar toch. Maar dan wist zo'n lied. Het is toch weer even anders dan gewoon meidwaan, denk ik. Hè? Ja, dat is heel speciaal. Het wiek heel speciaal. Het wiek prachtig trouwens. En vooral de muzikanten onder de man Rickert. We hadden geen publiek, maar het goed alle keer. En we hebben een heel mooi eenmijnwander. En het wiek geweldig. Het wiek, het feestje. Nou, waar weet je het weer? You never know. Ik word net voorspeld. Dank u wel. Dank u wel. Bedankt. Bedankt voor het meidwaan. Angeline en Wieger dus. Met je beiden vormen ze de groep. Zo neem ik het maar even. Het duo Sequence. En ze doen dus mij het nummer De Omslag. Fakko Jan van der Ploeg is net een onbekende verlierd. In 2009 is die hij met de band Fisk en de Stereo Machine ekkel in de finale met het nummer Magneet. Deze keer kiest hij voor een liefstere intieme setting in gearwerking met pianist Arjan Jorritsma. Dit is het prachtige Net van Soeker. Ik nergens op. Arjan en Fakko Jan, Jim kind volle beter. Succes haalt Jim kind uit. Vol plezier. Zet hem op. Hup, hey. Succes. Zet hem op en winnen. Toi. Come on. Arjen en Fokko, heel veel succes. Met heel veel zoeken. Woehoe. Vanuit Nijverdal, toi en winnen! Du en ik, wie kan wel zeggen, wie had het best genoeg als ons koopt. Alles dat wie had, wie komen niet te kwaad. Green is het gras, zo blauw is de lucht. Maar hoe zou het wezen, hoe zou het gaan? Wat de wind het jacht, uit de dij wij blaast. En hier is geen wie dan, maar het lood van een dragende toon, een beetje afstand, geen ontkomen meer om. En ik schuch naar die. Doet things hetzelfde als mij. Het komt hier eens los. Is net goed, dan is het mooi. Want loslitten is net zo eenvoudig. Houden we het weer mooi. Zo dreig bloeden wij. En
de wien leidt het stadig oer us hinne. Ik ben net van zoeker, maar ik net van stier. Sjog om me heen en had mijn adem in. Ik wil rijtje, ik daar niet waarom. En geef niet waarom, nee gewoon. In mijn het had ik daar altijd vast. En dan doch ik mijn eigen teer. Sjog zo helder die gezicht. Maar ik vond de hudde wien. Ik ben net van zoeker, maar ik net van stier. Sjog om me heen en had mijn adem in. Ik wil rijtje, ik daar niet waarom. Ik geef niet waarom, nee gewoon. In mijn het had ik daar altijd vast. Zat dichtbij, maar ik zag vier voort. Kes neigen wat dit mij us doogt. Dankjewel. Ja, en dan binnen we alweer oer de helte. We hadden al 4 finalisten hoorn en nog maar 3 te gaan. En het binnen een soort verschillende muziek wat we jet hebben. Van rock en juist deze intieme setting van Fokko Jan. Hey Wietse, we gaan even naar de jury. Wietse, hoe vergelijk is nou dit soort muziek met elkaar? Ja, dat is echt ongelooflijk moeilijk. Om te beginnen, en dat zit ik krek om te denken. Wat ik echt graag nog even zeggen wil. Als artiest op het podium ben je een verhaal aan het vertellen richting je publiek. Die dialoog, daar hel je zo voluit als artiest op het podium. Dus het is om te beginnen echt ongelooflijk moeilijk wat zo'n wam in een altijd publiek is. Dus sowieso dat is echt mega knap wat ze doen. Of het nou een heel liedfest is of een rock and roll beuker. Het is totaal verschil, maar alles is gewoon zo moeilijk hier om te dwan. En het is, het is heel mooi. Helemaal je reactie van Jere, dat is natuurlijk best wel lastig. Precies. Als je dat zelf ook wel hoort, als dan spelen haast en geen reactie krijgen, omdat het echt van digitale dingen wie je bijvoorbeeld? Ja, absoluut. Ja, en ik van bijvoorbeeld zittend publiek. Helemaal had je normaal in een band spelen bijvoorbeeld, waarbij het publiek om een dansje is. Ja, dan krijg je energie net weer om. Dus dat is echt een van de moeilijkste dingen die er is om te doen. Maar ze doet het echt fantastisch. Ik vind echt, het niveau is echt super heeg. Ja, en Nick, van daar even een vraag. Ja. We gaan nou 4 hoorn. Hoe vies het nou ta? Nou, het zijn natuurlijk 4 totaal verschillende stijlen. En dus dat is voor ons ook vrij lastig beoordelen. Het zit dicht bij elkaar, dat ten eerste, wat mij betreft. Maar wat ik ook aan de muzikanten uiteindelijk wil meegeven, of je nou vandaag eerste of laatste wordt, dat zegt eigenlijk niet zo heel veel. Want het zijn 4 meningen die we hier geven. En misschien is de kijker straks op tv wel totaal oneens met ons. Dat kan ook. Zelfs, en ik denk dat de muzikanten dat ook mee moeten nemen. En er vooral gewoon heel erg van gaan genieten. Ja, en het is vanzelf spannend voor de muzikanten. Ze staan in een wedstrijd en ze hebben maar een competitie te krijgen. Ella, even een vraag van jij. Do hast wel eens jij daar een competitie meedoen, toch? Ja, dat klopt, ja. En dit doe ik even in het Nederlands. Maar dat was een International Big Band Competition, om maar Nederlands te spreken. En dat was in Hoofddorp met een big band. En daar deden we ook mee. Competitie, echt wedstrijd, spanning. Ja, dus dan wist als geen oor hoe het vielt van deze muzikanten om in zo'n wedstrijd te staan. Dus. Zeker, ja. Ik heb zelf altijd last van een droge mond dan, als er spanning bij komt kijken. En met zingen of trompetspelen in mijn geval, is dat echt niet aan te raden. Dus ja, absoluut.
Ja, over een droege moeder sprutsen. Willem, had Fokko de Jong daar echt les van een droege moeder? Of hoe zit het met zijn spanningen daar? Nou, ik echt bij verbazing hebben dat hij ja. Want het eerste wat hij Jimmy zei, wat krijgt hij in die zaal? Een droege moeder, Fokko. Daar hiest u ook les van, of net? Ja, een beetje. Ja. Nou ja, dat hindert niks. Maar dat is voor het jong soms wel eens een beetje lastig. Maar daar hindert het even mooi. Ja. Dat het een beetje bijna een beetje droege moe hier. Misschien vind ik een beetje de zenuwen. Hè? Alles bij elkaar. Zo kennen. Ja, maar het is een hard werking. Sowieso, want ja, geen publiek. Jurelet Witse zei het al even. Dat is eigenlijk dubbel werking. Hè? Normaal gesproken sta je op zijn podium, dan probeer je wat. Maar als je niks weerom krijgt van het publiek, mist dat bij zo'n optreden als jong, hè? Ja, absoluut. Toen kreeg je helemaal geen respons. Dus toen moest het echt 100% brengen en kreeg niks weer waarom. Dus dan dorst het, dan richt die focus die ergens op de camera mee of zo, die achterin stien. Ja, en dan is het, het must iets meer fantaseren, iets meer brengen. Ja. Dat is zo, ja. Gewoon het werkje dus. Ja, het werkje. Maar wat Ja, er moet wat gebeuren. Ben je net verzoeker, toch? Nee, ik ben net verzoeker. Nee, maar ik net van stien, hè? Nee. Ik geef het aan nog even Borman. Arjen Kamminga, want toen had het de meneer even begeleid op de piano. Ja. Hoe had het doorpakt qua pianospel? Kwam hij al mijn idee of hast u dat verder uitwerken? Nou nee, het wiel een versje wat hier Fokko Jon eigenlijk al heel nul opnam. Dus maar zit het dan ook helemaal op papier al en uitschreven? Nee, dat moest eigenlijk nog een plak vinden. En daar heb ik heel veel willen aan. Ja. Heel wat medisch en Jon... Toch een beetje bijschaven? Bijschaven, ja, eigen maatje. Ja, arrangeren nemen ze dat. Ja, mooi hoor. Is dit even verleerd nou? Of meisje beiden toch eens wat vaker op het podium? Precies het is, jongens. Nou, het bevoelt me wel heel goed. Ja, we moeten wel even troffen. Nou, er ontstaat iets moois daar. Nee, dit is hartstikke mooi. Ja. Dit is eigenlijk de eerste keer voor mij dat ik alleen aan mijn pianisten werk. En dat bevalt me hartstikke goed. Want het is inderdaad, het is liedser. En we hebben nou natuurlijk hier met Lieds Veske. En zo een ervaring. Hartstikke mooi. Ja, want ik ken die van Fisk en de Stereo Machine, dus een band. Zit het echt wat meer in de Americana hoek, wat meer, hè? Wat country-achtige. Die band bedoelt. Ja. Ja. En dit is iets meer balladachtig, Ja, klopt. Ja. Nou ja, dat is ik op een gegeven moment cruise nummers en dan merk je van verrek, dit wordt wat liedser al jaar. En dan merk ik dat het inderdaad daar wat van uitroeit, van die stijl. En dan komt het uiteindelijk bij Arjen uit. En vandaar ik dat ik daar wel voor kozen heb nou, om dat echt op te zieken. Dat vind ik ook wel, ik vind het hartstikke mooi. Even kort, wat het nummer hoe? Ja, het nummer gaat eigenlijk om in één zin te omschreeuwen over dat gevoel van dat die op een gegeven moment heel erg bewust worden kerst van een bepaalde verhoring die er ons zit te komen of die er is. Nou, dat is wel een beetje zware thematiek. Ik ken hoe leven en dingen, maar ik ken ook hoe alles verhoren natuurlijk. Hè? En dat moment, dat is die er heel bewust van best. Dat is eigenlijk stiltjes in de wereld, best heel bewust van de wereld. Nou, dat is ook proberen te vatten in deze tekst. Goed. Heren, dank u wel. Best genoeg, dank je wel. En we horen net van Zoeker. De volgende finalist heet Second Try, maar ze doen het toch echt voor het eerst mij onliert. Maar ervaring had ze wel, want de band bestaat in verschillende samenstellingen al haast 15 jaar. Martin Koning wie er vanaf het begin van de band bij en schreef van Liert een versje met de alleszissende titel Feel het gevoel. Second Try, een hele hoop succes in de finale van Liert 2023. Zet hem op en winnen, hè. Liert 2021. Second try in de finale. Zet hem op jongens. Winnen. Second try. Iets 2021 is voor jullie. Jullie kunnen het. Zet hem op. Zet hem op. Ons prutsen we, dat ik net door praat. Je stoot net me jere kist. En ik maar bij mij lid. Beetje wen van illusie. Uit een vierverlien. Die pijn niet missen ze. En ik viel ze mij die maar. En ik rode tuut. Stormy juist. Ik roep de geur, die dij om jou. Ik jij die stem, tot de wind je bracht.
Ik viel het gevoel, klein in mijn nacht. Viel het gevoel, mijn leven. Viel het gevoel, doe je eens bij mij. Viel het gevoel, mijn leven. Je stal me juist en ik roep de keur. Ik dij om jou, ik jij die stem dat de wind je bracht. En ik viel gevoel, klein in mijn nacht. Viel gevoel. Ja, en dan ben je wel hartstikke een mooie crossover. Ginger en Vaske. Dadelijk zullen ze haar een speciaal kunnen noemen je jongen. Maar eerst zorgen we hoe het lied stadig gewoon zijn contouren krijgen had. Facile die werkt veel meer vanuit, oké, we gaan gewoon nu, er is een beat en ik ga nu een take doen en dan zie ik waar dat me heen brengt. Ik vind het heel interessant om dat te zien, omdat er dan wel echt zo weer andere melodielijntjes uitkomen waar ik dan minder snel op zou komen. Veilig in je neus. Geen rijmwoord op lees. Dat had ik nog niet verteld, Dylan. Maar dat is wel waar ik een beetje op mijn rijmen daar. Bij Ginger had ik heel erg het gevoel van gewoon plezier hebben, goed nummer maken, goed eraan werken. Dus dat vind ik wel heel fijn, dat het wel vrij voelt. Als je lacht. En Ginger zingt heel goed, dus dat is ook wel leuk. Oh, thank you. Het liedje gaat over wat er gebeurt als de dag overgaat in nacht. Er is altijd wel echt iets magisch over als de zon niet meer schijnt en als het donker is. We hadden het over spelen, dat je veel meer in een soort van avontuurlijke modus komt. Ja, lekker dansen en spelen en op avontuur willen en veel meer durven, grenzen vervagen. Dus daar zijn we over gaan schrijven. En dan kwam die Be Brave.
Hey, Lotte! Je weet wat zij doen. Ja, als je kijkt naar hoe het eraan toe is met het nachtleven, dan heb ik wel een gemis aan hoe het voorheen was. Het oude normaal, zeg maar. Ik hoop dat die mensen die zo lang hebben gewacht om uit te gaan, dat die denken, ja man, dit is inderdaad wat ik bedoel of zo. Dat zou leuk zijn. Inderdaad, wat je hoopt inderdaad altijd, want je hebt wel Ja. gedachten, dat is natuurlijk wat je hoopt. Dat gevoel dat wij hebben, dat je dat succesvol overbrengt. Maar in principe zou ik zeggen, het is voor iedereen die zich door aangetrokken voelt of zo. Of denkt, oh, vet nummer. Ja, we gaan terug naar de tweede crossover van Fayoen. Ginge en Vaske. Vasiel Kuipers, kijk nog even de laatste ding kleerzet. En Ginge, René Riepstra. Hey, maar voordat we naar het resultaat gaan, ben ik even benieuwd naar Jim. Want Jim Oorstwarm in de talenten hebben orant hier beide heel soort nieuwe dingen doen. Vasiel, daar wies mij aan het Hit de Noord programma. Hoe wie dat? Ja, wel leuk. Veel leert en in januari Noorderslag, dus veel zin in. Ah, dat is van mij dan. Ja, klopt. Ja. Maar het eigenlijk is nog niet bekendmaken, maar we doen nu alsof dit donderdag is. Oeh, we hadden een primeur, Ja, Noorderslag. Leuk. En wat wie nog meer van die een hichtepunt dit hier? Ik denk een single die het goed deed. Voor het eerst echt op meerdere radiostations speelt, dus dat was wel echt leuk. En ik, zometeen de plaat in januari, dus daar heb ik heel veel zin in en hopelijk wat grote festivals. Dus... We gaan een soort van die jaren dus. Ik hoop het, ik werk er hard voor, dus ik hoop dat wat u betaalt. Ja. En Ginge, van die, door die is mij aan de popron, die krijgt oren. Hoe is dat best? Dat was top. Dat was top. Ik was al lang bezig met het idee van ik wil gewoon meer live ervaring opdoen. Nou ja, dan is dat gewoon perfect. Dat is, ja, dus we hebben heel veel shows uiteindelijk achter elkaar gespeeld en dan leer je zoveel meer even te grounden op een podium en wat je chill vindt tijdens een show en zo. Dus dat was daar echt heel top voor. En ik had een EP uitgebracht en het is gewoon zo fijn dat ik die live heb kunnen spelen ook. Ja, geweldig. En wat komt er nog meer om? Nou, op dit moment ben ik veel aan het werk met Lake Woesoe in de studio. Die zit ook in Leeuwarden. En volgende week komt er ook nog een nieuwe single. Een samenwerking met Sunry James en Ryan Marciano. Zo, dat ben Cliphitje. dat ben de namen, ja. Dus dat voor nu even, ja. Oké. En een samenwerking duurt dus met Vaske. En Jim hebben werken aan een noemer wat gaat over het staatsleven. Wat vind je van het staatsleven van jou? Ja, kijk, ik woon hier nu niet meer. Ik woon nu in Utrecht, maar ik kijk daar gewoon wel echt met heel veel plezier naar terug. Gewoon hier dansen met mijn vrienden en altijd daarboven in de shooters en karaoke bij de scooters. En ja, dat was dan een beetje de vaste prik, ja toch? Laten we hopen dat we gauw weer het nachtleven in kunnen, toch? Ja. Hey, nevens mij steen je hem kleer. Vasiel zit er klaar voor. Ginge, Doek. Hey, we gaan zien naar de tweede crossover van Fayoen. En dat binnen Ginge en Vaske. Maar het is weer nacht.
is hij nog kwijt. In mijn hart ben ik een klein kind. In mijn stad binnen wij voor altijd. Ik heb daar voor altijd niet. Lof die liek het gries, rieren trode rood. Lof die liek het gries, bloot weinig overal. Lof die liek het gries, wij willen voor altijd weer. De lof die liek het gries, wij ben voor altijd niet. Het is weer Enorm bedankt voor het luisteren en gaan jong. Elk jaar is er een lied van het beste Friestalige lied. Daarnaast is de zoente eeuwwisseling ook Lied International, met deelname van een groot aantal Europese minderheidstalen. Lied International vindt 1 keer per 2 jaar plak en Friesland nog altijd mee, omdat Lied International onder de vlaggen van het Friese lied organiseren wordt. We doen even in de historie van Lied International met een compilatie van de Friese deelnemers tot de jaren heen. Mijn grasje voor. Neemt die tijd, ik wacht hier op tijd. Tijd is weer genoeg van mij. Neemt die tijd van de witte wien helle toen. Staan op de trapers verjaardag. En mij het jas doet stuw al. Wenn zwegel van oost. Ik viel me uur zo zoos. Want de wien let me koop. Dat het de ster al verlitten. En die namen Stalkers drogen leven en kies die eigen waai. Stalkers drogen leven. Knap is alles als in één knap. Stiet er soms alleen even maar één stap.
elkaar wat ik beleven ga. Ze zei te jong wat prachtig, maar ik weet dat ik er uiteindelijk niet ona. Bekrutte nijsa. Zeg een stukje van mijzelf zien daar. Van dichtbij, heel dichtbij. Ik ren het aan, maar sta het als ik in. Om even waarom te zien, zat er de jaren heen hoe dat Fries en de muziek en de passie vooral ook mooi te combineren binnen. Zeker wat lied onbelangrijk. De laatste die zijn trouwens weer Afke Sudersma. En we keren weer waarom naar ja, toch een beetje de wedstrijd van lied. Martin zit hier van Second Try, die krijgt hun nummer die in. Ik ga eerst even naar die blikvanger Martin, want mooie gitaar. Ja, vind je een mooie gitaar? Die had net van niks mijn naam. Nee, ik denk, laat me even zien. Weet je, een hele bijzondere Stratocaster. Rechtstreeks uit Amerika gehaald. En het is een one of a kind. Deze is ooit gemaakt in de jaren 80 voor de NAMM in Amerika dus. Dus er is er eigenlijk maar één van. En daar ben ik echt trots op. Kan ik me voorstellen. Ja. Is het customized in die zin dat het zijn huis van ik wil het zo en zo hebben of niet? Nee, hij was al gemaakt. Hè? Dus hij is uit verschillende onderdelen bij de custom shop is die in elkaar gezet om tentoon te stellen op de NAMM. En toen dacht ik, hij werd geadverteerd in Amerika. Ik denk, die wil ik hebben. Ja. En die heb ik in grauw laten komen. In een grote doos. En maar hij speelt tot nu toe geweldig. Ja. Zei dat wat u in karakter? Dat is iets havos, dat is er dan echt voor 200% vergeest? Nou, zo is het ook. Ja. Weet je, toen ik mijn vrouw ontmoette, toen dacht ik, die moet het ook worden. En nou, uiteindelijk is het gelukt en 30 jaar later nog steeds. Ja. En zou ik met de band gingen? Ja, eigenlijk is dat natuurlijk toevallig. Je komt ergens aan het werk en er zijn mensen die dezelfde hobby hebben, min of meer. En dan kom je bij elkaar. En dan dacht ik, ja, hier moeten we wel mee doorgaan. Zoals ik dat ook geschreven heb, min of meer. Onze bassist die overleed veel te vroeg overigens. En toen dachten we met z'n allen van, en nu hè? En gelukkig hadden we iemand die de bas van onze vroegere bassist kon overnemen. En werd dus bassist, was drummer. Dus we moesten een drummer bijzoeken en nog wat andere lui. Die ook geweldige collega's zijn overigens. En tot de dag van vandaag hebben we een hoop plezier. Ja. Die Friese taal, du praat het zelf net. Ja. Ik vind het heel mooi hè, hoe mensen er heel linig mee omgaan in beide talen combineren. Dus alleen maar mooi. Is het toch de regel om zijn tekst te schreeuwen? Hoe hij hem er aanpakt? Nee, ik heb een heel schrift vol met nummers. En ik heb het halve schrift heb ik nu al overgezet naar het Fries. Oerzet dus? Ja, overgezet. En waarom? Ik ben nu bezig met een boek van Flip van Doorn. Hè? En dat is echt geweldig hè? Als je ziet hoe Friesland zich ontwikkeld heeft. En toen dacht ik, weet je, ondanks het feit dat het boek nog maar net uitgekomen is, maar ik ben wel op de goede weg. Hè? Wij zijn op de goede weg. De helft van ons repertoire is Fries. En we hebben er 1 van die nummers hebben uitgekozen om hier te brengen. Dus het zit nog wat in het vat, laat ik het zo zeggen. We treffen je hem vaker op lied. Ja. Ja. Martin en natuurlijk de rest van de band van Second Try, dank u wel. Vierlijk gevoel is het nummer en Wim Rijt, Soert naar Denemarken gaan of net? Ik had net wat zin gelukkig. Ja, misschien wel Adrie de Boer, want we hebben nog 2 finalisten te gaan en 1 daarvan is Adrie de Boer. Adrie is net meer vod te denken in de Friese muziek. Al van zijn 15e jaar is Adrie warber op het podium. Meerdere keren die Adrie in de finale van Lied. Daarom wordt hij ook wel Mr. Lied neemt. In 2001 won het Songfestival van het laatst. Zo Adrie nou 20 jaar later op een nij Lied 2021 winnen. Dit is Blijf maar bij mij. Sido en Bernard. Yes! Jim stond in de finale van Lied 2021. Vanuit Holwert hopen wij van heel Waardenkoor dat je natuurlijk winnen zult. Isa die twijfels om mij, maar een huske, een tuintje, een katje. Die vrouw die zag groot en doe wie is nog zo vrij,
maar hoe kan die simmer mijn schatje? Leven mast jere, dat zei ik in die zwier waar in de loft en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij, dus blijf maar als het kost je bij mij. Was toe bij mij blijven, dan zong ik voor die. In het manlicht zegt een leeuwiske. Då krijgt u de dun vaske griente van mij. Ja, ik bouw u hier een paradieske. Leven mast jere, dat zei ik in die zwier waar in de loft en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij, dus blijf maar als het kost je bij mij. Ik zei, sjong mijn rozen, die bloeien saree. En de wind stiert al op die te wachten. Doe zeist, ach alleen, dat is nou echt niet. Het is beter bij die te oornachten. Leven mast jere, dat zei ik in die zwier waar in de loft en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij, dus blijf maar als het worst je bij mij. Ik ga net hoe dreun en do bist je bleu, die simmer wie vol groei en bloei. De lucht wie zo skin en we gaan niet te min. Een winter als die komt, daar kennen wij het zien. Leven mast jere, dat zei ik in die zwier waar in de loft en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij, dus blijf maar als het worst je bij mij. Leven mast jere, dat zei ik in die zwier waar in de loft en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij, dus blijf maar als het worst je bij mij. Je bij mij. Je bij mij. Ja, het eerstvolgende Lied International zal in Denemarken gehouden worden op vrijdag 3 mei 2022. En de contest vindt plaats in Tunder, in het zuidwesten van Jutland. Krek door de Grace bij Duitsland. De inschrijving van Lied International is intussen geslepen. En je naast mij zit Celine Kalsbeek, daar bist dwanen met de organisatie van Lied International op dit moment. Ja. Wat is die rol daarbij? Nou, vanuit Friesland organiseren wij altijd wel de inschrijving van alle deelnemers en de selectiejury. En daarna gaat de organisatie oer naar onze vrienden in De Denemarken. locatie in het Boeteloon inderdaad. Dus zij is al de inschrijving komen binnen, maar hoeveel binnen nou op dit moment? Hoeveel mensen door mij? Er zijn 28 inschrijvingen die van de IEP en plakken inschrijven kennen. En Uit heel Europa? Uit heel Europa, ja. Echt uit Russische staten, wij en zuiden, noorden, de hele regio. En hoeveel upload daar dan van oer? Wij gaan naar de finale? Uiteindelijk in de tredje bent ze naar de finale, maar daar zit bijvoorbeeld uw winnaar. Ja, want ik zei het direct al, Friesland doet altijd mij. Omdat wij zijn initiators van dit verhaal. Ben wij een soort van de baas van Lied International? Ja, nou ja, het is Bist u de baas? uitvinding. Nou nee, zo viel het net, maar het is wel uw uitvinding in, nooit dat Lied 10 jaar bestier, is het voor de eerste keer Lied International organiseren. Prachtig. En nou door het in Tunder, komend hier. Waarom daar? Nou ja, seizoen is in een oorplakje in Denemarken vorig jaar al Lied International organiseren. Maar om bekende redenen is dat net teruggegaan. En ze wilden het toch wel heel graag organiseren. Dus we zeiden, nou dan komen we in 2022 bij. Dus ze hebben eigenlijk al druk dwaan om alles daar te tatarieren om het daar plakvinger te Ja, leren. klopt. Nou zitten we nog wel een Lietsbeach in corona. Is dat nog een probleem of geven we daar gewoon was terug in? Ja, we
blauw positief. En we beginnen vanuit dat we daar live muziek, mooi live publiek hebben. Je weet het uiteindelijk nooit, maar Je weet het nooit, maar blauw positief. we trots zijn inderdaad. Hartstikke mooi. Succes met de organisatie en dank u wel voor dit verhaal. Dank u wel. En wij praten hier intussen nog even verder over de wedstrijd die nog altijd gaande is. Ja, Denemarken is al wel leuk, maar je moet het jongen eerst wel even op je naam schreeuwen. 20 jaar Vlien, Adrie de Boer, 20 jaar Vlien. Dat is heel vaak op dit stuit of de laatste dagen waar hoe praat werden. Toen had ze hem won. Nou is 2021, dus weer mij. Ja. Waarom? We vinden het mooi, hè? Ik bedoel, maar ja, nee, best altijd welkom. Maar wie van de motivatie om mij te doen? Nou, de motivatie, ik hier dit format, het nieuwe format voor Liert, heb ik dan nooit meemaken. Ik ben 30 jaar geleden ben ik begonnen met Liert. In Jontje 91. Ik vond een beetje... Oh, sorry. Ja, in Jontje 91, dat was de allereerste keer, weer 30 jaar geleden. Dat was een compleet over format in een oude harmonie nog. Toen een nieuwe harmonie. Ik heb nog de boetenversie meemaken in Stenden. In 2015, dat weer de laatste keer. Maar dat nieuwe format, dat longt toch ook wel een beetje om... en dan kwam het er natuurlijk helemaal bij dat live op televisie komen, zo sinds verleden hier. En ik hier voor mijn nieuwe album, wat in februari uitkomt, ik een heel mooi vers. Ik denk, nou ja, ik kan het altijd insturen en wat weet, vinden ze het leuk nog om je te laten doen. En Safir is dus ik aan. En en het is de halve keer nou, Willem, dat ik dan bij die heb. Maar 30 jaar verlien. En nou, dat vind ik toch wel een heel groot verschil tussen hoe dat toegiet en hoe het nou is. Ik weet nog dat ik toen verschrikkelijk nerveus was. En die betrapen me er weer op dat ik net helemaal nervositeitsvrij was. Toch nog een beetje zenuwachtig. Ja, maar dan kwam ik de entourage. Dat kreeg mijn Pieter hoor. Van entourage is zo apart. Er is geen publiek om die heen. En ja, er zitten wel een paar mensen in de zaal. Maar er zijn alle mensen die met loorddwammen binnen, of de jurering binnen, of periodagasten nog. Maar het viel heel apart. Ja, nou, en het is ook weer oors, want we best wel druk aan streamen. Vaak, hè? Dus de live concept vanuit de huiskamer eigenlijk wij. Ja. Maar dat is echt weer oors. Ja, dat is echt weer oors. Dat is een orenkeuze dan dit. Ja. En deze keuze is deze week pas maken van dat het zonder publiek hangt. Ja. En dat wie natuurlijk de insteek in eerste instantie net. Ja. Dus ik vond het wel jammer. Het veske, zijslijnen, dat lei en dat bleek blijkbaar ropte dat van daar kies wat meer mee doen. Hoe stond Stien? Nou, de grap is, we hier een veske voor het nieuwe album en dat je het Friesland in thuis. En in de studio ontdekten we van ja, de taal voelt net helemaal, het kwastje voelt net helemaal bij de producer in dit geval. En dat wil ik. Dus ik zei, toen heb ik Gini vregen om er een oren tekst op te maken. Gini Bastiaans, Gini Idema. En oren tekst erop. En dat paste net toch in die muziek die ik erbij bedoelde. Dus uiteindelijk het oren veske weer waarom, oren tekst. Ja, dan bleef die tekst lezen. En dat was zo'n mooie tekst. En zie ik in coronatijd schreeuwen. Dus zit ik een beetje in verwerken, de coronatijd. En, maar toen heb ik er een heel mooi kleinootje van maken. Terwijl het oren een heel bord uitbalanceerd, 6-8 noemen weer. Met toeters en bel en trompetten en neem maar op. En, maar het is nog een heel intiem vers geworden. En ja, ik vind zelf dat het heel mooi geworden is. En, ja. Dus ja, dus we hebben dit maar ingestuurd. Komt wel op het nieuwe album dus? Ja, het staat al op het nieuwe album. Het album is in principe klaar. Alleen ja, volgend hier pas de presentatie willen. Want ik wil in deze tijd echt geen presentatie houden. Dat je ook net zitten. Nee, het is ingewikkeld. En het risico is te groot dat er misschien, krijg ze hier misschien wat zien mensen in de zaal zitten. Ja. En daar heb ik geen zin aan. Nee, ik wil mijn feestje doen kunnen. Ja. Maar mijn meesten die mijn muziekstypje, die heb ik om me heen nodig om tot een leuk feestje te brengen. En let ook mee, de douane niet voor iedereen. Hopelijk wel, ja. Mooi. Ja. Dank u wel. Graag gedaan. Adrie Boer, ja, net 20 jaar zit hij gewoon hier weer. Alweer in totaal, dus mij die een ongelooflijk aantal neer. Maar goed, het zie je te man dat hij nog altijd knoop mij doet onliert. We gaan naar de laatste finalist van de joen. Volk. De band is inmiddels net meer onbekend bij Liert. Ze staan voor het 3e jaar op Riegen in de finale. Volk met een vleugje jazz. Het lied skreun en zong toch Pieter Banga jit De Leefte. Over het ha of missen en het jaan en wissen. Maar of dat altijd slaat? In de tekst draait het om de leefte, al draait het verjoen vanzelfs om wat oors. Dit is Volk mij De Leefte. Volk in finale van Liert. Dat wordt fantastisch, jongens. Yay! Ja, het is een leuke band hoor, maar wat zeggen al die mensen? Ik versta geen Fries. Volk in de finale van Liert. Dat klinkt toch net hoors. Volk alweer in de finale van Liert. Ja, succes! Ja!
Ik wil volk een hele grote sterkte te wensen in de finale van Lied. Deze is voor Gerrit Bos. Leefde ben ik een leven stumpen. Mijn relaties erin meestal mis. Dat weten we. Het is voor mij weer weer een wonder. Als mijn leefde nog on is. Nou, dat weet maar niet vanzelf. Vrouwje gaat haar eigen wiezen weer niet. En mooie willen meestal maar één ding. En zit een vrouw in oorgang of periode, dan viel een maaljes leven min. Slaat nergens op. Leefde, leefde, het draait toch heel iets weer om leefde, leefde. Het gaat afwissen van die leefde, leefde. Het jaar afwissen van die leefde, leefde. Het draait toch heel iets weer om. Rond 4 uur kom ik uit mijn werkwaai. Dus kwam uit de televisie on. Mijn vriendin sprint aan uit de keuken. Want zij vindt dat Beetje ongewoon, heel ongewoon. erg, ja. Zij wil standaard eerst graag maar mee praten. En terecht vind ik, hè? Leven hoe weer in die en wat gaat er in die om? Dat doe je, hè? Ik denk dan weer diezelfde vragen. Dat praten vind ik Dom vanzelfs. leefde, leefde. Het draait toch heel iets weer om leefde, leefde. Het afwissen van die leefde, leefde. Het jaar afwissen van die leefde, leefde. Het draait toch heel iets weer om. Jim. Joos in oren was ik graag op beta. Oors valt ze in sliep voor de tv. Ik zit aan krekt om in bord. Tja, ik zucht en ik zeg, nou ja, vooruit maar. Oké. Zeg dan nee. Uiteindelijk, als ze dan naast mij in bed ligt. Mijn lust plust, mijn libido. Oh. En krijgt voordat ik zis, lekker sliepen, begint het praten weer. Leefde, leefde, het draait toch heel iets weer om. Leefde, leefde, het afwissen van die leefde, leefde. Het jaar nou wissen van die leefde, leefde. Het draait toch heel iets weer om. Jazeker. Sax! Leefde is allereeuwig. Een soort van ziekenhuisventiel. Ja, het voornaamste in het leven, zonder mis. En ja, wij doen vaak alleer is best wel, alleer, maar weet dat leefde werkje is. Lekker seks trouwens. En ik weet wel, wij binnen enkel terugjes. De natuur docht wat er wil. En wij kennen het alles stillen. Dus leef je leef en wees aardig voor oren. En die zelfs, als krijgt het deer, gauw. Maar die een hele protte villa. Leefde, leefde, het draait toch heel niet weer om. Leefde, leefde, het haar afwissen van die leefde, leefde, het jaar afwissen van die leefde, leefde, het draait toch heel niet weer om. Leefde, leefde, het draait toch heel iets weer om. Leefde, leefde, het
Om die? Om die. Hoor Draait net even om op, die. man. Draait net alle jaren om Altijd die. maar dat gedoe met Heeft hij. die tekst nou geleerd van hem? Ja, en dat iets Nou, met die libido of beetje zo, jammer, denk hè, ik. Pieter? Van Lier 2021. Zo in totaal. En hier ben ze al je nog even op een richtje. Geen liefde, geen leven, geen woord zonder die. Ik mis die, mijn leven, de liefste van altijd. Wist de wereld een roos van, ik voor die blokje, neem die mooi naar huis staan. Wist de wereld een roos van. Tel je de wezen terug mijn leven en bij de mooiste op, dit is mijn streepje, alle hoopspoed Ik ben net van zoeker, maar ik net van stier. Zo om me heen en houd me naar de meer. Veel gevoel, mijn leven. Veel gevoel, er is bij mijn. Veel gevoel, mijn leven. Veel gevoel, maar je voorbij. Leven moest jaren, dat zei ik in die zwierbaar in de lucht en wat dorst. En elke niet zei, het is nog net voorbij, dus blijf maar als het worst je bij mij. Leefde, leefde, het draait nog heel tijd. Waarom leefde, leefde, het afmissen van die leefde, leefde. Het jaar afwissen van die leefde, leefde. Het draait nog heel tijd. Waarom Jim? Ja, waar gaat naar Denemarken? Het is de grote vraag natuurlijk. En daar heb je natuurlijk dus ook nog invloed op. Hoe dat al je zit, dat leidt Fappa straks en Eline wel uit. Hoe de stemmerij. Wij praten nog even naar over het laatste optreden van deze aflevering van Lied. Ja, we krijgen nog een van de winnaar. Lijkt daar voor duidelijke wijze. Maar Pieter Banger, bij die Volkers kijkt het optreden hier. Best mooi klaar trouwens in het reet, jongen. Ja, dat week hebben we een idee. De rest van de band wie in het zwart en ik in het reet. Alleen nog, ja, dan doe je dus tussen wat on. En dan blijkt het al jaar, ik heb het wel uitzacht, maar net past. En dan blijkt het dus al jaar behoorlijk strak te zitten. Dus ik doe alles eerst los en dan krijg ik adem en lucht. Dus dat is wel heel fijn werk. Zo'n grauwe jongen, best wel. Nou, nee, maar ja, je wordt het toch ouder en dan... Het leven dijt je uit. Door die pet even op. Ja, nee, dat is dit prachtig. Ja, nee, dat... Zie, dit is, ja, reet is de kleur van de leeuw. Reet is de kleur van de leeuw, dat zei het. Volk, al jij ermee in, je best je ook al even? Ja, dit is zelfs de tweede keer achter elkaar in de finale. Ja. Zelfs. Wat look je hem zo'n lied? Ja, het past wel een beetje bij u als band. Ja, het soort muziek wat wij maken past er misschien net heel erg specifiek bij. Maar dat is een beetje een mix van jazz, folk en klezmer. Dat is meer iets voor op stritten. We zijn eigenlijk een streetband. Wij spelen het liefst tussen de meesten op stritten. Ja, doe je nooit het liefst? We doen het liefst en dat doe ik het vaakst. En daar ben ik het beste in. Dus, maar goed, wij zongen Ramses Shaffi in het Fries bijvoorbeeld. En Tom Waits in het Fries. En dan komt het toch wel iets in de buurt van wat er op liet, Bart. En ik volg het al heel lang. Ik vind het zeer interessant. En ja, Treije Verlien weet echt, het is bloot een eer om mooi te doen. Ja, maar na 3 keer wint het vanzelf al. Ja. Maar ja, ik wil gewoon ooit graag een keer mooi doen on lied. Nou, dat bij de Treije Lien. En sindsdien ben je er elke keer bij. Een prettige verslaving. Ja, nou ja, goed. En het is zelf ook nog eens een keer zo dat in coronatijd er een soort optredens gecanceld worden. Ze belust zelf als band zijn dat ik een lied beetje in de picture en in libben. Want dat is werk het rek. Ja. Het noemen, ja, je doet de leeuw. Nou ja, als je op de televisie stond, krijg de leefde. Eigenlijk in het vestiging gewoon leefde. En dat gaat een beetje over de meer
eerste zaken van de leven. Dan laat ik het zo uitdrukken. En vooral over de zaken dat je al... Dan krijg je de honing van de dames nog wat doen. Ja, dat is natuurlijk, dat heb ik altijd wel wat in de band. Want ik daag ze uit en dan pakken ze me weer om. En dat is ook alleen maar goed. Ja, dat zo'n meer vrouw uit, maar mijn mal, je pakt ze maar weer om, zoek ze. Ja. Maar in de regel gaat dat wel goed. Nee, ik pak graag de eerste zaken van de leven aan. En als je al een periode bij me komt binnen, dan is het vuur van het begin voort. De romantiek wordt oors. Leefde bloot prachtig, maar er zit een ontwikkeling in. En daar wil ik het in het Veske leefde eigenlijk over. Dus dat denk ik het eigenlijk over. De ontwikkeling in de leven, de tradieren in. Het noem is best wel in een soort, ik zou bijna zeggen, in blokjes opbouwd. Hè. Het is een stukje muziek en dan krijg je tekst. Er zit nog bijna wat poëtische stukjes in. En op een gegeven moment heb je een soort dialoog. Dat is bijna toneel, om het zo maar zo te drukken. Hoe zet dat in het koor? Want ik bedoel, dat is dus het is ook een beetje een puzzel dus. Het is sowieso een puzzelstuk. Het Veske hier al heel lang. En wij hebben zelf in de band de eerste roer van Wollen. We maken al lied. En wij maken alleen nog maar Veskes in het Fries, al een eer als 8. En we hebben inmiddels gewoon ik wel aardig wat Veskes op voorraad. Dus dan krijg je een discussie van de band van welk Veske sturen we dan in. En dit Veske hier ik wel kleer, alleen dan gooi ik het in de band en dan gaat iedereen zich ermee bemoeien. Positief bedoeld. Maar dan krijg je dus dat... Ja, dan daagt ze zelf uit, toch? Ja, nee, precies. En dan krijg je dus inbreng van iedereen en die zegt van, nou, maar dan krijg je zo'n soort Veske. Dus het is een ontwikkeling van de rest van de band die zich bemoeit met mijn Veske en dat is alleen maar fijn. Dat levert mooie creatieve zaken op, toch? Dankjewel. Ja, Ja, liedjes. Bedankt voor het meedoen. En door de groet naar de band trouwens. Ik ren nou weer om naar de band en dan zie ik dat wel weer om. Dank. En we zullen zien waar we straks weer romsjoggen van de deelnemers. Dit weer in ieder geval volk. Dus net de leefde, maar leefde. Ja, en op dit stuit is de jury drok in berie over het bepalen van de uitslag. Ja, dat is een hele rekkensom, want elk jurylid met 10 punten aan ons zien of haar nummer 1, 8 punten onder nummer 2 en 6 on 2 punten onder nummer 3 ontzaan. Nee, is dit hier dat jou thuis het 5e jurylid binnen. Je kan een stem uitbrengen op jouw favoriet. De act met de meeste publiekstem krijgt correct als bij de oren juryleden 10 punten. De nummer 2 van het publiek 8 punten en Safat Hinne en Safat Hinne. Jouw stem is dus wis van invloed op de uitslag van Liert 2021 en stemmen kind vandaag nou op www.liert.frl/stem. En over toch op stemmen hebben, dus kijken we voor de laatste keer nog even naar Willem. Want hoe is de stemming daar nou, Willem? Is het een beetje de opluchting die het overheerst? Ja, uiteindelijk toch wel. Ik bedoel, Spiel op Strijd, als het volk al krijgt, zei dat is correct wat hoort dan hier in Neushoorn. Op een podium staan met al die camera's eromheen en mensen die met audio dwalen binnen. En je weet ik, wat je direct vervinden, toch gewoon een wedstrijdje mee. En dan zit er toch altijd een beetje spanning op. En ik moet de meesten, ze staan iets verderop, zien kunnen ze nou net zien. Maar toch even een diepe zucht en lekker. Maar ja, het gekke is, en zo dubbel is het dan ook weer, die spanning neemt nou weer aan, maar die punten komen erom. En dan ga je toch wel weer een beetje stress weer om. Dus de ontspanning weer er, maar de spanning komt er weer om. Ja, en de ontlading zal dadelijk nog volle grutter wezen. Dank u wel, Willem. Wij gaan er nou even uit voor Friesland Joert en het waar. En daarna komen we bij hem waarom, maar de uitslag van Liert 2021 ondadelijk. Hoi! Ja, en ondertussen is de jury hier nog druk in beraad om de punten te verdienen van de finalisten van Liert 2021. Maar vergeet zelf echt net de stem, want de publiekstem telt voor 20% maar in de einduitslag. Stemmen kan nog steeds via www.liert.frl/stem. Ja, maar net zo heel lang meer. We laten nog één keer alle finalisten voorbij komen en daarna kun je nog correct even terugstemmen. Geen liefde, geen leven, geen woord zonder die. Ik mis die, mijn leven, de liefste van altijd. Mis de wilde rosa, ik voor die klokje, neem niet mooi naar huis staan. Mis de wilde rosa. Ik ben net van zoeker, maar ik net van stier. Sjoch,
moest jaren, dat zei ik tjen die, zwier waar in de lucht en wat dorst. En elke niet zei, het is nog net voorbij, dus blijf maar als het worst je bij mij. Leefde, leefde, het draait nog heel tijd, waarom leefde, leefde. Het afmissen van die leefde, leefde. Het jaar afwissen van die leefde, leefde. Het draait nog heel tijd, waarom je. Je kunt dus nou nog stemmen totdat we dadelijk weer waarom binnen. Want we gaan nou naar het waar. En of we waarom binnen CWCM waar de winnaar van Liert 2021 wordt. Gewoon dadelijk. Ja, welkom bij de uitslag van Liert 2021. Er kan net meer stemd worden. Er zijn heel soort publiekstemmen uitgebracht en die worden op dit stuit alle geteld. Ja, de 4 leden van de vakjury hebben intussen wel hun oordeel opmaken. En mij is het dadelijk dagelijks bij de uitslag van de publiekstem haar punten bekend. Spannend! Laten we nog één keer zien naar alle finalisten. Geen liefde, geen leven, geen woord zonder die. Ik mis die, mijn leven, de liefste van altijd. Wist de wereld roos van, ik voor die blokje, en neem die mooi naar huis daar. Wist de wereld roos van. Hel je de wezen terug mijn leven en bij de moeskin op, dit is mijn streepje. Alle hopsproef Ik ben net van zoeker, maar ik net van stier. Zo om me heen en houdt me naar de meer. Veel gevoel, mijn leven. Veel gevoel, er is bij mijn. Veel gevoel, mijn leven. Veel gevoel, maar je voorbij. Leven moest jaren, dat zei ik tjen die, zwier waar in de lucht en wat dorst. En elke niet zei, het is nog net voorbij, dus blijf maar als het worst je bij mij. Leefde, leefde, het draait nog heel tijd, waarom leefde, leefde. Het afmissen van die leefde, leefde. Het jaar afwissen van die leefde, leefde. Het draait nog heel tijd, waarom je. Voor de uitslag is er nog één crossover. Een verrassende combinatie van dit variët. Die willen we hem graag nog eens zien laten. Een bijzondere combinatie, zangeres en harpiste Iris Kroes giet de uitdaging aan om een freestyle nummer te schrijven met muzikant, producer en loedskunstenaar Wander Kars. Nice. Nog een keer? Ja. Ik hou me nooit zo met muziek bezig zoals zij dat doet, zeg maar. Zij maakt echt liedjes. En ja, ik ben er op een andere manier mee bezig. En dat vind ik toch interessant om dat toch een keer om dat wel aan te raken. Wij zijn aan elkaar gekoppeld via Koen. Koen van Liert, eigenlijk. Die zei, we willen iets tofs gaan doen. En we willen graag mensen, artiesten, koppelen uit een hele andere hoek. En dan willen we een soort van crossovers maken. Het is echt een uitdaging. Ik vind het zelf heel cool, want ik werk eigenlijk altijd met mensen waarvan je weet van, oké, ja, die voelt mij wel aan. En dit is heel anders, want dit is
Ik voelde het totaal niet aan. Nee. Yes. Die tekst, dit moet je even filmen. Wanne heeft de tekst even voor mij opgeschreven hier zo. Ja. Dit is de tekst. Oh ja. Ja, we doen heel creatieve hoogstandjes natuurlijk voor Lied. Enorm. Maar jij zei ook een keer van, we maken dit voor Lied, dus we maken ook een lied. Ik vind de soundscape voor Lied vind ik ook misplaatst. Hoewel ik het hartstikke leuk vind om soundscapes te maken, denk ik dat het toffer is om mijn gekke wereld binnen een liedje te brengen. Wij praten dus een beetje, dan is het Fries, dan is het Nederlands. Het gaat een beetje teruggekoord. Maar de tekst van het lied is van Usvesk is wel volledig in het Fries. En ik hier het idee, omdat ik Uri's verschillende werelden te hebben, zeg maar. Omdat hij uit een hele andere wereld komt, dus waar ik het kom. En om die werelden wat samen te brengen. En dat het nou natuurlijk, recentelijk ziet iedereen die ziet wat via de Sjenhoerenkoers is maar en dat botst. En ik denk, of wij denken eigenlijk van ja, zorg eens naar een orenvraat en stel die eens iepen voor. En, dus dat is eigenlijk een beetje de strekking van het noemer, een orenvraat. Hey, heb je titel? Nice. High five. Nee, dat mag niet. Jammer. Do en ik, els us die, us eigen gong en nog zij om. Nog zij om. Soms valt het stil, maar mijn stem komen wij wat dichterbij. Wat dichterbij. We leven in een orenvraat, maar uw stemlied is net koud. Die is iepen voor een orenvraat, dan komen wij wat bij elkaar. We leven in een orenvraat. We leven in een orenvraat, maar uw stemlied is net koud. Zie je iepen voor een orenvraat, dan komen wij wat bij elkaar. We leven in een orenvraat. Als ik niet nog eens jij, zo mooi dat het verschil is. Dit viel nog toch zo goed. Mij is naar je lood, te keren bij je oor. Is orenvraat. Ja, en dan is het echt zo vier. Waar wint Lier 2021? Het kan er maar één wezen, één van die zangfinalisten. Ze zien uit op het podium, tenminste de afvaardiging daarvan, de bandleden ben nog achter. En de jury zit klaar voor deze uitslag. Maar we beginnen met de tekstprijs. En daarvoor ging ik naar jou, Sigrid, want daar bent de dichter van Friesland en kun je vertellen waar de tekstprijs woen had van de jong. Ja, dat ken ik. En ik zal kwart verslag doen van de bevindingen van de jury. En ik wil een paar dingen uitluchten voordat ik overgeet naar het uitroepen van de winnaar. Wat voel je op? Een soort teksten die hebben de leefde als thema.
maar wel hield hij het met een oren instek. En het weer aardig om binnen één thema zo'n soort verskaat te zien. En we gaan een heel soort beeldspraak en mooie bewoordingen zien. En dat weer een verrassing, hartstikke leuk. Wat ik opvoel, maar wat minder positief weer het taalflaters. Aha. Wie de helft van de deelnemers die het weer zien kwamen. En dat voelen we wat onverzwargen. Als je een tekst instuurt voor een wedstrijd, haal je die dan even door de staveringshifker. Dat is een mooi woord trouwens, staveringshifker. De spellingscheck. Ja, check die tekst, want dat kost het die punten. Voor de andere keer. Het is vergees en heel makkelijk. Doch het gewoon even. Dat zijn te hebben, wil ik ook gaan naar de winnaar. Juist. En ik kan wel een spannend verhaal houden. Over hoe dicht het al je bijlen was zit. Maar deze keer weer dat net het geval voor de tekst. Wij wie in de summer uit. De winnende tekst steeg zowel qua inhoud als taalgebruik en opbouw 4 boven de oren uit. De prijs voor de beste tekst gaat naar Sequence. Sequence, bij de tekstprijs. Ja. Lok Beeske. Lok Beeske. En deze zit er echt nog bij. Even een kwarte reactie van Dijk. Kom even naast die steen. Ja, nou, dat is fantastisch, want ja, het is lied. De taal. En ja, geweldig. Dank u wel. Dan ben ik er net van zezen. Dat is heel wie is mij. Lok Beeske. Dank u wel. Sequence wint de tekstprijs van Lied 2021. En dan geven we nou oer naar waar de winnaar van Lied wordt. En dat is best een ingewikkeld verhaal, dus ik lees het nog even een keer uit. De 4 juryleden hebben al jaar hun punten joen aan de finalisten. En jou thuis haar stemt. En dat is massaal gebeurd. Dus we hadden een hele interessante stemming dadelijk. Want ik jouw punten komen aan het einde er weer bij. Zodat we zien kunnen waar het uiteindelijk de meeste punten krijgen had. Hoe werkt dat dan? De jury had om elke nummer 1 had het 10 punten joen. Elke nummer 2 krijgt 8 punten, nummer 3 krijgt 6. En zo tellen we al naar 2 punten voor de nummer 7. Dat we bij elkaar optelt en dan komen jouw punten erbij. Het wies zich vanzelf. We beginnen bij Ella. Ella, ik ben heel nieuwsgierig. Werd die top 3 uit besteed? Mijn top 3, ja. Mijn top 3 met 6 punten gaat naar De Lone Wolf met Wilde Roos. En dat wie, ja, applaus, ja. Kwarte taaljochting. Ik vond de 3 stemmen hartstikke mooi. En ik, ja, lekkere rock. Vind ik wel lekker. De tekst wie wat kwart. Dat mag wel wat meer, maar hartstikke mooi. De nummer 2, 8 punten. Ginoy Adrie de Boer. Adrie de Boer. Zo'n mooie stem. Loopzuiver en ja, zo mooi. Het versje wat spannender misschien. Wat meer dynamisch. Maar ik vond het zo mooi het wie tussenkomen. Zus maar, dat versje. Hartstikke mooi, Adrie. En mijn 10 punten ging dan vanzelfs naar Fokko Jan van de Ploeg. Fokko Jan van de Ploeg. Ja. Net van Zoeker. Ja. 10 punten. Het versje wie mooi skreun. Mooie melodielijn. En ik mooie emotie bracht. Ik zeg wel wat spanning in het gezicht. Ja, maar dat ja. Hij is net van vanzelf Zieken, hè? Nee, daarom. Nee. En ik net van Zoeker, hè? Nee. Maar 10 punten voor die. En daarmee zit Fokko Jan van de Ploeg boppen on de list nou. Tot 10 punten, Nella. Het wordt misschien toch Wietse 10 punten, dan weer heel los. Wat ben je niet top 3? Ja, nou om te beginnen, die top 3, daar kwam ik wel uit. Maar alles lag ongelooflijk dicht bij elkaar. Dus dat vond ik echt heel ingewikkeld. Maar om dan naar de nummer 3 te gaan, voor mij is dat Fokko Jan van de Ploeg. Ik krijg 6 punten. 6 erbij. Ja, wat ik daar ook ken. Ik vond het gewoon een mooi liedjesfestje. En om in St. Grutte lege zaal zonder publiek toch een bepaald gevoel van iets smoeks deel te zetten. Dat vond ik knap. Dus vandaar de punten. De nummer 2, maar 8 punten gaat naar Second Try. Ik vond het een fijne band. Interessante instrumentkeuze. Het samenspel, dat klopte. Overal de performance, dat klopte. En dat nam je mooi. Dus dat vond ik goed zoekend. En dan de 10 punten, de nummer 1. Dat is voor mij Adrie de Boer. Aha. 10 voor Adrie de Boer. Ja. Het wie... Overal, als ik alles bij elkaar ontvergelijken, zie je de meeste rust in. Het samenspel, dat klopt het allermeest.
En die rust, die ziet in het veske, die ziet in de zaal, dat kwam oer op het podium. Nee, nou ja, extra knap dan, altijd net zichzelf vielde. Maar het viel dus dat er de meeste rust en controle in ziet. Nou ja, dat telde vrij zwier voor mij. En wat wordt beloond? In dit geval mij 10 punten. En wat doet dat dan mij ertussen staan? Dan zien we dat Adrie Fokko Jan daar voorbij gaat met 2 punten. 18 punten voor Adrie de Boer, 16 voor Fokko Jan en 10 voor Second Try. We gaan nog 2 juryleden te gaan, dus er kan van alles gebeuren, want daarna komt echt het publiek nog doorheen. Sigrid, je bent nieuwsgierig. Ja, mijn derde plak, en 6 punten dus, is voor Fokko Jan van de Ploeg. 6 voor Fokko Jan de Bie. En in die heel mooi lied deel zet. Show, don't tell, zeggen ze ik wel eens. En naast het heel mooi toont. Mijn tweede plak voor 8 punten gaat naar Volk. Volk uit er 8 bij, stijgt echt in de lijst. Ik vind dat heel vernaaiend dat klezmer, tango. Ik denk net dat wij al een Frieske tango hebben, misschien wel. Maar ik vind het heel origineel. En dat verdient het wel punten. En dan de 10 Dan punten. nummer 1 met 10 punten. De Lone Wolf. De Lone Wolf, kijk dat zien we en daar schittert mij omheen. De Wilde Roos, ja. Ik hou persoonlijk wel van rock. En je hebt maar 1 goede metafoor nodig om het deel te zetten. En die hien je hem. En het is grappig om te zien, want je hebt al je tot nou een oren nummer 1, dus Nick. Dan ben ik nieuwsgierig naar die nummer 1 en 2 aan het rijden. Ja, nou voordat ik de nummer 1, 2 en 3 bekend maak, Wietse zei het ze net al, van het lag zo dicht bij elkaar. En we zeiden eigenlijk, en dat klinkt cliché, maar dat menen we echt van, eigenlijk zou na nummer 3 gewoon iedereen de nummer 4 moeten zijn. En dat is ook omdat, nou ja, het lag gewoon echt heel dicht bij elkaar vanavond. Dus we hebben eigenlijk ook een beetje gekeken van, nou, de repetitie vanmiddag, van daar was het verschil wat groter en daar heb ik in ieder geval ook mijn punten op gebaseerd. De derde plaats bij mij is Sequence. Jullie zijn allebei supergoede muzikanten. Jullie zijn goed op elkaar ingespeeld. Maar ik merkte, er zaten heel veel coupletten, heel veel refreinen, heel veel bridges in. Het was gewoon net iets te veel, wat mij betreft. Dus dan zou ik toch meegeven, hou het compact. 8 punten. Oh, nu wordt het heel spannend, hè? Ja, het wordt heel spannend. 8 punten zijn voor de act waar, wat mij betreft, heel veel emotie in zat. En heel mooi begeleid is. En dat is Fokko Jan. Fokko Jan krijgt er 8 bij. Ja. Ja. En mijn 10 punten gaan ook naar Adrie de Boer. Ja. Een liedje met maar een paar akkoorden. Simpel, maar ik merkte bij jullie zat heel veel ruimte en rust in. Volgens mij konden jullie allemaal nog veel meer moeilijke dingen toevoegen als jullie dat zouden willen. En het is ook een kunst van weglaten om een goed liedje te schrijven. Dus mijn 10 punten gaan naar jou. Hartstikke goed. Adrie de Boer krijgt het CMB en komt er mij op dit moment op 32 punten. Ik ben wel even benieuwd hoe het je met de spanning gaat. Eventjes naar die, Adrie. Hoe is het met de hartslag? Nou, die is nou beter als tijdens het optreden. Want toen merk ik gewoon dat ik een beetje nerveus was. En dat komt ik een beetje... We zitten in een hele aparte entourage te jongen. En dat maakt het voor mij toch wel moeilijk. Terwijl ik heel graag voor 10 en 15 man speel. Hè. Maar dit vond ik toch wel een beetje een aparte gewaarwording. Maar ik heb nou minder spanning als ik doe. Ja. En misschien wist het wel. En Doof, Fokko Jan, kom eventjes hier. Hoe is het bij de spanning? Ja, nou, die neemt natuurlijk nou hartstikke een taal. Want ik denk, Blender, wat gebeurt hier? Ik sta nou op tweede plak, maar had ik 2 punten... 2 punten verschil. Ja, dan maakt het misschien... Ja, het is een Mr. Lead, dus dat wordt wel dreig. Ja. Ja. We gaan Ik lees meer Oral Bidel. Ja, de vraag is natuurlijk hoe het publiek
Mr. Liert en Fokko Jan van der Ploeg beoordeeld had. En daar komen we nou achter. Ik zei het al, het is massaal stemt. Het is heel mooi om te zien dat we nou met z'n allen de winnaar bekend maken kunnen. Dat doen we wel even van onderaan. Dus we beginnen met de 2 punten. Die doen binnen toch het publiek. En de volgende finalist. Sequence krijgt 2 punten van het publiek. En komt er mij op 18 totaal. 3 punten Geernij. De Lone Wolf. En om waar jouw het publiek 4 punten. Volk. Ja, dan komen we steeds heger in een hegere regio. Dus het wordt steeds spannender. 4 punten ben wij on Fokko Jan van der Ploeg. 6 punten Geernij. Second try. En dan krijgen we de 8 punten van het publiek. Die Geernij. René de Jong, Lars Mulder en Bent. En dan is de winnaar bekend van 10 punten Geernij Adrie de Boer. En die wint aan mij Liert 2021. Lok Weeske. Ja, Lok Weeske. En helaas van Jim, maar wel mooi Jim mij. Die hebben, ik ging even naar Adrie. En Jim mij ondertussen nog vast naar je oren bandleden. Dit is al je verdij. Wow, ik had nou even vast. Ja, Mr. Liert. Ja, en deze echt nog geen orencompagnon komen eraan bij. Hast nog een hand vrij voor deze? Nou, vast wel. Ja. Fantastisch. Even een reactie van die. Ja, ik had het echt niet verwacht. We zijn gewoon ingestapt van wij willen gewoon een leuke jongen hebben. Dit formaat van een lied ik nog net eerder meemaken, terwijl ik 30 jaar verleden het eerste formaat ik meemaken heb. Maar dit vind ik heel mooi om dat eens een keer voor in principe publiek te doen. En dat het live op televisie is natuurlijk helemaal een mooie bekomstigheid. Maar ja, ik vind al mijn collega's om je heen, dat vind ik natuurlijk geweldig. Dat zijn Jonik en mij die een hebben. En ik vind het gewoon hartstikke mooi dat ik het nou won heb. We moeten nog zien hoe we het voor dagen meer organiseren kunnen. Ja, want nou ga je natuurlijk naar Denemarken, ja, want hè? de bassist en de accordeonist die hebben Joert pas dat ze eventueel mij naar Denemarken Oh, dat weten ze nog niet eens. Daar komen ze. Ja, nou, nou ja, Misschien wat we zijn ik ben vrij hoe gewoon ze dat... toch een beetje perplex. Ja. Ja, nou, Lok Weeske. Eventjes hier, Jerre. Hey, doe jij nou correct als je naar Denemarken maast? Hoe is dat? Ja, dat is mooi. Ik heb sowieso een vakantie gepland in Denemarken. Mooi combineren. Ja, nou, ik weet niet wanneer het is, maar helemaal fantastisch. Ja, super. Ja, en je gaat mij doen on Lied 2022 in internationaal. Ja. Wij gaan nog één keer naar je luisteren. Je maakt ze hem klaar. Ja, want ze gaan naar Tunder, maar net alleen naar Denemarken. Ze gaan direct naar een professionele opnamestudio. Want het versje wat ze Joert van u spelen haar, werd ik nog een keer op plaats zet. En dat is natuurlijk altijd leuk om dat mij te meiden. We hebben daar wel een fantastische jongen aan, Eline. Ja, het wie een jongen met een heel soort muziek leefde. Maar ook de crossovers vond ik eigenlijk heel erg leuk. Ginge en Vaske en Willy Darkhouse en Marije de Vries. Dat wie ik verrassend. Ja, het is mooi om te zien hoe die combinaties dan tot naar creatieve ideeën leiden. Nick, hoe hast je het beleefd? En besjes ik achter het verhaal wat er nou staat, hoe hier is Adrie op in? Ja, ik vond het een hele mooie avond. Hè? Wat we ook al zeiden, alles ligt heel dicht bij elkaar. Je zag ook de jury, of het oordeel van het publiek. Was weer echt totaal anders dan hoe wij het hier beleefd hebben. Dat is ook altijd natuurlijk het verschil tussen live iets zien en op tv iets zien. Dat is altijd een hele andere vertaling. Adrie de Boer die komt bij het publiek ook heel goed uit. Dus dan denk ik ook de terechte winnaar uiteindelijk. Zeker, zeker. Had iemand nog wat op on te vullen, Wietse? Ja, het is mooi om te zien dat Liert op televisie ook goed werkt en dat we nou voor het eerst eigenlijk de publiekstem die belutsen hebben. En dat het dus een verschil maakt. Als Jos naar de stemming van de fractie dat het echt nog iets toevoegen kan in dit verhaal. Dus ik dank daarvoor bij hem al je thuis. Ja, we hebben in de volgende jaar is er weer een Liert en de Jo Kindelfest inschroven. Uiteindelijk denk ik dat heel veel mensen wel weer geïnspireerd binnen om bij schroven te gaan. We zijn al een paar keer, het corona is toch een paar keer van die jongens, maar laten we vooral met elkaar muziek blouwen, met elkaar de Friese taal vieren blouwen. Zodat we de komende Liert-edities met elkaar weer strijden kunnen om die eer van Liert, de bokaal en alles wat er met de meidje had. Ja, dank u wel ook voor je thuis dat je me schoen hebben voor Jona Liert. En dank u wel aan de jury. En dank u wel aan alle artiesten die mij die hebben. En ik ben wel heel benieuwd nog naar één keer dat laatste keer van Adrie de Boer te jaren. Ja, ik denk dat we nog heel even wachten tot de techniek daar klaar voor is. Want het is natuurlijk echt een enorme operatie om zo'n finalisten zo snel achter elkaar wisten te litten. En de techniek wist net dat Adrie het winnen zou. Dus we zijn klaar. Dus we kunnen luisteren naar Adrie de Boer en het winnende lied van 2021. Oort volgende jaar. Ja, mijn naam is nog net neem, die wordt nog even nemen. Dat is Gini Bastiaans Idema die de tekst maken had.
Voldo hier sardien twijfels om mij. Maar een huske, een tuintje, een katje. Dien wraad wie zo groot en do wie is nog zo vrij. Maar doe kwam die simmer mijn schatje. Leven maar stjerren, dat zei ik tjendij. Zwierbaar in de lucht en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij. Dus blijf maar als het worst hier bij mij. Was sto bij mij blijven, dan zong ik voor dij. In het mannenlucht zegt een leeuwiske. Dook reist uit de tuin vaske griente van mij. Ja, ik bouw us hier een paradieske. Leven maar stjerren, dat zei ik tjendij. Zwiebaar in de lucht en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij. Dus blijf maar als het worst hier bij mij. Ik zei, show me rozen die bloeien sareert. En de wind stiert al op dij te wachten. Doos zeist, ach Olinne, dat is nou echt niet. Het is beter bij dij te oornachtjen. Leven maar stjerren, dat zei ik tjendij. Zwierbaar in de lucht en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij. Dus blijf maar als het worst hier bij mij. Ik ga net hoe dreun en do bist je bleun. Die simmer wie vol groei en bloei. De lucht wie ze schien en we gaan niet te min. Een winter als die komt, daar kennen wij het zien. Leven maar stjerren, dat zei ik tjendij. Zwierbaar in de lucht en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij. Dus blijf maar als het worst hier bij mij. Leven maar stjerren, dat zei ik tjendij. Zwierbaar in de lucht en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij. Dus blijf maar als het worst hier bij mij.